Akonder is er nou. Altijd akonder is er nou. De afhankelijk voor US naar euro. Daarom de handelaren, de massa serie US naar euro. De mandati, de teken aan markt-economie over no. Massa EPSA, die chan, die VAP tek aan markt abra. Dat zou de man doen. Dat de man verhoogt alle de prijzen in akondre. Benzine, diesel, SWM, EBS, winkelprijzen, noem maar op. Alles zijn niet verhoogd in akondre. Maar het probleem nou, de salarissen, de money desma ekis in akondre. De salarissen dat die nou de afgestemd op dollar en euro. Dus zij sanu dat de sani diri no tumsi moro amoni sa desma ekisi in akondre. Maar santoki amano ho rekenen na asandati. Di amampuru alla de subsidie in akondre amampuru. En amano puru de subsidie rustig. Amampuru alla de subsidie in één keer. Binnen 6 maanden amampuru alla de subsidie. Dat die amampuru alla de subsidie. Dat alla de sanisan a overheid bij subsidieert die afvolk. Dat alla de san dat kondiri. Autoverzekeringen, brandverzekeringen, noem maar op. Alle soort verzekeringen. Alles sani kondiri. Verschrikkelijk. Omdat amampuru alla de subsidie. Daarom EBS-prijs no. SWM-prijs. Gascilinderprijs. Alla de san dat bijna desma no libi in akondre. Dan nou, Sanchan doen. 2 maanden voor de verkiezingen. Ama sabi dat akondre ook moeilijk echt. Ook heavy echt. Dat 2 maanden voor de verkiezingen. Dat zal die brie satan chandu. Dat ma oppo alla de salarissen. Die DNA-leden, directeur, minister, VP, rechters. Zo a groep dat die. Ama oppo de salarissen voor de groepen dat die beestachtig. Poti. Dat amara conform gehalte. Dus dat don't dat ama oppo salarissen voor de groep dat poti gelijk in een situatie van kondre. Maar adidi brisa tanchan, a salaris voor de verpleegkundigen, de leerkrachten, de ambtenaren, het volk, ama no do niks na dati. Ama libi ala desma dati in apina in a groep alla de prijzenverhogingen. Ama libi ala desma dati in a chaos. Ama libi ala desma dati in a probleem. En als aan dat boevurus mane begrijp, misabi dat na chan creëer a probleem dati. En mi be baraman, maar no ere, ama no arki. Die ama e oppo a salaris voeding DNA-leden, ministers, VP, directeur, etc. Ama beka oppo amoni voor de leerkrachten ook toe. Amabeka opa money voor de verpleegkundige ook toe. Amabeka opa money voor de ambtenaar ook toe. Telek no u abisma ambtenaar sa ekisi 9000 SAD. U abi leerkrachten sa ekisi 8000 SAD. U abi bejaarden AOV'sma sa ekisi tot en met 2500 SAD per maand. Chan, you know wat satan jong. Fadesma mo libidan. You know een satan chan ben niet meer aan dat tegen zo. Jij bent een satan. Na je broko VAP, na je cha apinakong. En dat je familieleden en friends, je verrijk alamala. Plus alamala, de man roof fufuru na alle de ministeries, de man roof fufuru. En chan, je moet spij me eten, weet je nog? Je moet me nog steeds betalen. Dus nou, als aan die mevrouw Simons moest doen, amu luku van au kong a volk tegemoet van au jepi a volk. Want na dat NDP be beloof. En me, noa NDP's ma, noa VAP's ma, noa ABOP's ma, noa MPS ma, no man consort mi next. Misam asan van A tot Z. Na mi be takigi a Satan chan. A Satan chan ama fin 17 zetels na dankzij Benny Miranda. Na mi be taki na mi tak pot demanda tap 17 zetels. If mi no be de drape jepi de man. Chan, na 7 zetels de beveni, 8 zetels, want nu niemand mag Chan. Binnen de VAP, alles maar het tegen Chan, alles maar bijna, alles maar het boos, en wraaktap Chan. Dus de man is 2030, na 9 zetels, 8 zetels doveni. Mevrouw Simons, u moet zakken de prijzen, u moet doen aan sanigi afvolk. En mi no aan jere next.
Dat we zitten maar 6 maanden, we zitten maar 7 maanden. En te wan sabi over Benny Miranda, go Google naar YouTube. Google dat naar YouTube. Benny Miranda over salarissen in DNA. Benny Miranda tegen salarissen verhogen in DNA. Go Google. Dat je vindt video dat van 10 maanden terug. Van mi bebar Santoki, van mi bebar Chan. Maar adi di brisatan amano arki nooit. One love, peace and love. Ciao.